Oh God, come on! Ja, even. Ja. Hij krijgt een foto. Ja, geweldig. Waar maakt er een foto van? Hij moet filmen. Hij filmt niet maar. Hij maakt er een videocamera. Doe hè? Ja. Ja. Oké. Kom op, rakken! Wie wat er nog mee? Ik ben net bang. Gewoon, die zit op mijn brood.